We hebben in West-Suriname topkwaliteit aan bauxiet voor de komende 75 tot 100 jaar. Dit zeiden Danny Lachman, directeur van the Institute for Graduate Studies and Research IGSR, en Winston Ramotarsingh, voorzitter van de Vereniging van Economisten in Suriname, VES, die te gast waren in de nieuwstalkshow Bakana Boskopu van People FM. Waarom de bauxietsector actueel is, dat weet ieder. We hebben een sector die op dit moment eigenlijk op sterven na dood is. We proberen kost wat kost continuïteit erin te houden, maar het lijkt heel erg moeilijk toe te gaan. Als Vereniging van Economisten vonden we het nodig om een open en diepgaande discussie te hebben. Niet alleen met de beleidsmakers, maar ook met diegenen die kritische inzichten hadden. Om te proberen achter de waarheid te komen. Wat speelt er precies en wat mogen we verwachten over die toekomst? Want als onderhandelaars een mooie toekomst, een aluminium toekomst voorhouden, hoeft dat nog niet te betekenen dat het ook werkelijk gerealiseerd gaat worden. Dus willen we van de beleidsmakers weten, hoe zit dat nou precies, waar zitten die knelpunten en wat mogen we er voor de toekomst van verwachten. En aan de andere kant hebben we ook mensen die uit kritische noten eerder hadden uitgenodigd om die in discussie te brengen, zodat we vanuit verschillende invalshoeken een eigen mening konden vormen. En ik denk dat het een leuke discussieavond geworden is. Ja, en waarom hebben jullie gekozen voor Dilip Sarju en Errol Jeger en Danny Lachman? En Danny Lachman, ja, want ik moet u wel zeggen, ik heb hem ook gisteravond gecomplimenteerd. Hij was heel erg scherp in zijn analyses en vooral goed geïnformeerd. Dat is inderdaad opgevallen. Maar Dilip Sarju is de voorzitter van de onderhandelingscommissie van de Surinaamse regering. Hij onderhandelt namens ons, namens het volk van Suriname, met de multinational. En probeert daaruit, die multinational die al half vertrokken is, probeert daar het onderste uit de kant te halen. In de media is de informatie die ons bereikt niet erg helder, niet erg duidelijk. En dus die behoefte was er om met hem te praten. De behoefte was er ook om met critici te praten, om niet eens een eenzijdig verhaal te horen. Om te weten van, wat zijn de andere gezichtspunten, welke elementen heeft die commissie misschien niet over het hoofd gezien of misschien niet voldoende serieus ingeschat. Zo hebben we toch wel een goede discussie kunnen hebben. Ja. En Errol Jeger is de technicus, de man die met name zijn invalshoek was. Wat kunnen we nog doen met de restanten aan bauxiet die er in Oost-Suriname is. En ik dacht, Oost-Suriname bauxiet is op. Maar volgens Jeger, en dat is een deskundige, volgens Jeger zit er nog genoeg restpockets aan kleinere voorraden die toch interessant genoeg zijn om als Suriname te exploiteren. Daarvoor zijn natuurlijk een aantal randvoorwaarden. Suralco moet de concessies teruggeven en er moet een organisatie zijn, hij heeft suggereerd de Grasalco, die interesse heeft om dat te gaan exploiteren. Dat vond ik een nieuw gezichtspunt. Daar hadden we nog niet zo serieus naar gekeken. Oké. Danny, hoe reageerde je toen men jou vroeg om als panelid te fungeren op deze bijeenkomst van de VES over de bauxietindustrie? Was het iets zoiets van, ja, piece of cake? Of was je geflatteerd dat men je uitnodigde? Ja, natuurlijk ben je altijd geflatteerd wanneer je wordt uitgenodigd. Mm-hmm. Mm-hmm. Nou, ik denk wat voor mij natuurlijk belangrijk is, laat me dat wel vooropstellen. Ik denk inderdaad, zoals de voorzitter van de VES dat heeft aangegeven, het is ongelooflijk belangrijk dat als die kurk komt weg te vallen, waar die Surinaamse economie zo lang op heeft gedreven, dat we wel allereerst goed geïnformeerd worden. 2, dat er toch de nodige discussies plaatsvinden van er is een commissie die namens het land onderhandelt. Wordt er wel eruit gehaald wat er eruit te halen valt. Heb je inderdaad het uiterste gedaan om het onderste uit de kant te halen. En ik denk dat het daar eigenlijk gisteren ook voornamelijk om ging. Van oké, is dit inderdaad de beste deal die we eruit hadden kunnen halen?
1 cent? Of hadden we misschien met een beetje moeite en vindingrijkheid 2 cent eruit kunnen halen? Meneer Ramotar Singh, u hebt natuurlijk de lezing in zijn geheel bijgewoond en de discussie daarna. Wat vond u ten eerste van de kwaliteit van de presentaties, de kwaliteit van de discussie en de reacties uit de zaal? Ik denk dat we hele goede presentaties hebben gehad. Ook de heer Sarju was heel goed voorbereid. En die heeft vanuit de optiek van de onderhandelingscommissie ons haarfijn uitgelegd wat zijn opties waren en wat zijn beperkingen waren. Een van de beperkingen die hem opgelegd waren is, we mogen niet nationaliseren. En wat dat betreft zijn we het helemaal met hem eens. Tweede, we willen niet naar arbitrage gaan, omdat dat gaat veel tijd en veel geld kosten. Dus dat is voor Suriname ook geen optie. Hij verwoordde het zo dat Suriname de indruk kreeg dat Suralco daarop aanstuurde. Dus omdat ze dachten dat ze in arbitrage tijds- en geldvoordeel zouden kunnen hebben. Dus dat waren zijn beperkingen waarbinnen hij uiteindelijk een MOU heeft onderhandeld. Waarvan hij denkt, hij gelooft erin, dat dat voor continuïteit zal zorgen. De andere inleiders hebben ook allemaal vanuit in hun invalshoek gezegd wat hun zorgpunten zijn. Met name Danny heeft heel duidelijk aangegeven, die partner van ons, Suralco, is niet altijd erg betrouwbaar gebleken. En ook hier hebben we een kennelijk toch te groot vertrouwen in dat zij de dingen zullen doen die in ons belang zullen zijn. Je moet er geloof in hebben dat je partner ook zijn woord gaat nakomen en inderdaad die dingen gaat doen die het beste voor ons zijn. En in onderhandeling is dat altijd moeilijk als je te veel vertrouwen hebt in je tegenstander. Ja, en dat vond ik dus nu ook een van de zwakste punten in de hele avond gisteren. Dat er naar mijn gevoel te weinig in verschillende scenario's gedacht werd. Het leek een beetje erop, en correct me if I'm wrong, maar dat is mijn gevoel, alsof er gezegd werd, Alcoa is the answer, what is the question? Het leek erop alsof je gasten uitnodigt op je verjaardag en je zegt, wat wil je drinken? Pepsi-Cola of Coca-Cola. Er is een scala aan andere aanbieders en het lijkt alsof we onze ogen sluiten, oogkleppen opdoen en zeggen, Alcoa is die answer. Niet dat ik iets tegen Alcoa heb. Ik bedoel, ik denk dat we wel degelijk rekening moeten houden met het feit dat Alcoa al 100 jaar in Suriname aanwezig is. En dat je dus goed moet nadenken als je daar iets in wil veranderen. Maar inmiddels zijn de verhoudingen in de wereld ook grondig veranderd. Niet alleen de politieke verhoudingen, maar ook de economische verhoudingen. En als je nu alles inzet op één partij, en vooral als je dan een hoor, en dan krijg ik bijna kriebels over mijn lichaam, van dat een van de inleiders zegt, ik heb het gevoel dat. Maar hallo, zijn we nou wetenschappers of zijn we geen wetenschappers? En bij onderhandelen kan je wel met een gevoel rekening houden, maar dat is maar een fractie van het totale keiharde zakelijke onderhandelen. Dus ja, zijn we eigenlijk niet een beetje te soft geweest met de manier waarop we de zaak benaderd hebben? En is die instructie, of die nu komt van de hoogste leiding van het land of niet, om te zeggen van nationaliseren, dat doen we niet. Naar arbitrage willen we ook niet. Dus blijft dit over. Ja, hebben we onszelf niet al in de voet geschoten door zo'n opstelling te hebben? Dat was ook een van mijn slotopmerkingen. Dat ik geleerd had uit die avond. Dat de kaarten al gedeeld waren. En dat de Suralco de beste troeven had. En Suriname de beste speelkaarten. En of wij er als winnaars of verliezers uit gaan komen, is afhankelijk van hoe goed we dat spel nog gaan spelen. En daarvoor is het belangrijk dat we de beste spelers in het veld zetten. En dat die commissie die er nu is, gebruik gaat maken van alle resources die er in Suriname, en misschien ook elders hoor, aanwezig zijn, om te zorgen dat wij op speelkaarten toch het spel winnen. Oké, goed. Ik denk dat het nu een mooi moment is om de telefoonlijnen open te zetten en om even te kijken wat er aan reacties allemaal is binnengekomen. Even kijken. Het nummer is 530022. Er zijn 6 lijnen open. Goedemiddag, meneer Vaik. Ik heb een vraag aan uw gast, de heer Danny Lachman. Ik heb geluisterd naar de heer Sarjo over de kwaliteit van het bauxiet in West-Suriname en in Mungo Stafdorp.
Kan mijn vriend Danny iets hierover zeggen? Ik ben ook een vriend van Danny. We hebben samen in clarification gewerkt. Nou, Danny, dan zou je het wel weten wie dat is. Nee. Oh, oké, goed. Kun je iets zeggen over de kwaliteit van bauxiet in West-Suriname en in Mongo-Stafdorp? Nou ja, volgens mij Mongo Stafdorp, dat is vrij goede kwaliteit bauxiet. In de zin dat je een vrij hoog gehalte aan aluminium hebt in het gesteente daar, in je oor daar. In West-Suriname is dat een beetje een ander verhaal. Je percentage aan aluminium in het bauxiet dat je daar hebt, aluminiumoxide in het bauxiet dat je daar hebt, is een flink stuk lager. Dat betekent dan ook dat een van die afdelingen van de Suralco, en dat is dus inderdaad de clarification afdeling waar deze heer het over heeft, die zou dan aangepast moeten worden. En die aanpassing was toen de tijd geraamd op 180 miljoen US dollar. Nou, als je de rehabilitatie hebt van 600 miljoen US dollar en je telt daar die 180 miljoen bij, dan kom je op 780 miljoen US dollar. Rond het af naar 1 miljard. Just because. Dan kom je toch nog op een veel en veel lager bedrag dan een Greenfield project van 3,1 miljard dollar in West-Suriname. Dus dat is wat ik erover kan zeggen. Een ander verschil ook is dat zowel in het geval van Mungo als in het bijzonder West-Suriname, het is voornamelijk surface bauxite. West-Suriname, by definition, it's really a top-class bauxite deposit. Dus met andere woorden, je hoeft niet te diep te graven. Klopt. En dat scheelt aardig in de kosten. En dat was in Oost-Suriname wel het geval? Op een gegeven moment, zeker in de laatste jaren van de Suralco, als je kijkt naar de activiteit in de Lelydorpmijn, maar ook op Kommerwijnen aan de overkant van de Paranam plant, dat was voornamelijk dieper gelegen inderdaad. Nou, een andere meneer is veel agressiever en die zegt: laat Dilip Sarju en zijn crew oprotten uit Suriname, want ze houden het land voor de gek met hun jas en das. Goed, nou dan gaan we de telefoonlijnen openzetten. Het is 530022, dat is het nummer, u kunt bellen. En de vragen kunnen gesteld worden aan de voorzitter van de VES, de heer Winston Ramotarsing, en aan de energiedeskundige Danny Lachman. Bakkenabbeskoop, People FM, goedemiddag. Goedemiddag. Tot de heer Bill, PWB-project, ex-Suralco-man. Ex-Suralco-man. Twee vragen aan meneer Danny. Faigo Bill. Weet je dat de Suralco topmanagement heeft gefaald door dus dat is overgelaten aan die Surinamers hoor. Overgelaten aan een Nederlander de wet om de taak van Suriname te gaan bepleiten bij de regering. Want die foto die u niet zegt over kolen, steenkool, die kan niet worden al lang. Maar meneer Pieter de Wit is nu bij meneer Bouter gegaan om te gaan praten over help dat ding te financieren, want daar heb je werkgelegenheid zeker. En nog een andere vraag. Denkt u dat de Suralco, Alcoa, dit bedrijf met die technologie daar aanwezig is, zou laten voor een andere concurrent? Dat met de bedrijf zou wat overlaten. Ik denk het niet hoor, ik heb daar lang gewerkt, moet dat van mij denken. Oké, dank u wel voor uw bijdrage. Fijne dag verder. Ik ga naar de volgende beller. Bakkenabbeskoop, People FM, goedemiddag. Ja, meneer Lasman, goedemiddag daar. Ja, ik luister met onplezier naar die multi... Ja, u kunt gewoon via... multivervelers. Ja, u moet niet via de radio luisteren. Ja, die multivervelers, die moeten nou stoppen met deze bij onze goud weg. Alles weg. Weet je, en bauxiet zitten ook goud. Men moet gaan googlen, kijken naar Australië. Hoe ze goud zoeken tussen bauxiet. Hoeveel goud in bauxiet zitten. Dat moeten ze gaan googlen. Zijn die mensen van Suriname zo dom? Hoeveel jaren doen ze al dat? Vanaf kleine jongens gaan ze alles vernietigen. Alcoa, al die mannen zijn schurken. Ze moeten gewoon weg. Ze moeten uitgekleed worden. Dat goud moet in Suriname blijven. Het is Suriname rijkdom. Het is niet op te gaan verpatsen voor multirationele en die schurken. Ze moeten allemaal weg. Ik vind het schade. Doodschade wat men met het land doet. Dus die mensen hebben geen gevoel met geld verrijken zelf om onze landgoederen te verpatsen. Alles wat uit Surinaams gewoon komt is van Suriname.
Ik dank jullie wel. Even, voordat u ophangt. Ik ben in Nederland, maar ik zie die rotzooi wat er daar gebeurt. Het is niet van toepassing. Ja. Al die plaatsen waar je goud hebt verzorgd, moet je die velden kunnen verkopen. Maar ze vervuilen.